Doe maar niet zo 4 vetkoekjes nog achter staan. Als zij 4 vetkoeken bijkomt, is het 1200 en R30. Waar doe ik en dan is haar uitgaan. Hij gaat dus zoeken. Wat het kost 1328 rand. 30 cent. Iemand heeft zich maar rijden of mijn vader. Ons gaan 4 drank. En daar